Hoi, welkom bij deze les van Weer en Klimaat voor het vak Aardrijkskunde voor klas 4 MAVO. We gaan het vandaag hebben over de Verenigde Staten en de landbouw. Aan het einde van deze les ken je de verschillende soorten landbouw en je weet waar ze op de kaart voorkomen. Dat is heel belangrijk, want dit is ook iets wat ze vaak letterlijk in je examen vragen. Je begrijpt ook wat die klimaatzones en die landbouw in de Verenigde Staten met elkaar te maken hebben en je kunt de ligging van die landbouwgebieden dus aanwijzen op de kaart. Vaak vragen ze dat in een meerkeuzevraag. En zoals je op dit plaatje al ziet, zeggen we landbouwbelt. Nou, wat is nou zo'n belt? Dat is eigenlijk gewoon een landbouwgebied waar een gewas kan groeien onder natuurlijke omstandigheden. Als we dan kijken naar deze dia waar we de vorige video mee zijn geëindigd, dan zie je als eerste hier weer die neerslagslijn. Dat is een lijn die ligt op ongeveer 100 graden westerlengte en die deelt eigenlijk de Verenigde Staten in twee gebieden die heel erg van invloed zijn op de landbouw. Het droge westen en het natte oosten. En dat bepaalt eigenlijk wat er aan die kant verbouwd kan worden en hoeveel neerslag er dus valt. Dus dat houdt verband met elkaar. En we gaan beginnen met het natte oosten. En we beginnen in het noorden. En daar zien we een plek waar voldoende neerslag valt. En hier is dus normale landbouw mogelijk, dus dan hoef je niet te irrigeren. En hier vind je onder andere maïs, maar ook sojabonen. En die sojabonen die zijn echt een handelsgewas, dus die verbouwen ze voor de export. We noemen dit ook wel de cornbelt, zoals je in het plaatje ziet staan. En corn is natuurlijk het Engelse woord voor maïs. Op dezezelfde plek, iets meer naar het oosten vind je ook een dairy belt, oftewel een zuivelbelt. Vroeger noemden ze dat ook al zo, maar nu zijn er ook vleeskoeien, dus is het niet alleen voor de zuivel, maar ook voor het vlees. Dus deze gebieden overlappen elkaar met vee, met maïs en met sojabonen. En het is echt intensieve landbouw op deze plek en het is vooral spullen voor de grote steden of voor de export. Dan kijken we naar het zuiden, het zuidoosten. En dit is de voormalige cottonbelt, katoenbelt. En hier wordt groente verbouwd, fruit, katoen, tabak, citrusvruchten, pinda's, dat soort zaken. En dit zijn producten waar het net ietsje warmer voor moet zijn. En wel voldoende neerslag moet vallen. Dus dat wordt daar verbouwd. Dan gaan we nog iets meer daarop inzoomen en dan zie je dat dat bruine deel, daar wordt het tabak verbouwd. En hieronder wordt vooral het katoen verbouwd en het suikerriet. Het heeft een zacht klimaat en er valt veel neerslag. Voor deze producten is dat erg goed. Als we dan kijken van nat naar droog, dan kijken we even naar de waterbalans. En als je kijkt naar de Great Plains ten oosten van de Rocky Mountains, dan is dat, zoals we in de vorige video al hadden gezegd, vind je hier een steppe klimaat, dus ook een steppe begroeiing. Want die waterbalans is daar negatief. De verdamping is groter dan dat de neerslag die er valt. En dat heeft dus ook invloed op wat je daar kan doen. En daar gaan we dus nu ook eventjes naar kijken. Bij die Great Plains is alleen landbouw mogelijk met irrigatie. Dat pompen ze op uit de bodem. En men verbouwt daar ook zomer- en wintertarwe. Verder vind je er extensieve veeteelt. Dus dat is bijvoorbeeld van die runderen die grazen over de prairies en die leveren dan vlees op. Maar je vindt er ook feedlots. En daar ga ik je nu even een plaatje van laten zien. Dat is namelijk dit. En wat is dat nou? Dat is een zeer groot bedrijf waar dieren, voornamelijk koeien, binnen 4 tot 6 maanden worden vet gemest om naar het slachthuis te gaan. En normaal gesproken, dat weet je waarschijnlijk wel, eet een koe gras. Maar op deze bedrijven eet het vee vooral maïs en een mix van eiwitten en vet, zodat ze sneller op gewicht zijn. Er zijn ook veel protesten hier tegen, maar het levert wel veel vlees op in gebieden die anders niet gebruikt kunnen worden voor intensieve veehouderij. We gaan verder met het droge westen. En sommige gebieden zijn echt kurkdroog en die hebben veel relief. Dus daar kan je eigenlijk vrijwel niks verbouwen. Heb je kale rotsen, dorre grassen of cactussen. Hier zie je nog een keertje die neerslaglijn lopen. Wat kan je dan wel in dit gebied? Nou, extensieve veeteelt,
bosbouw en geïrrigeerde akkerbouw. Nou, daar gaan we nu even verder naar kijken. We kijken naar het deel hier zo bij Central Valley, dat is roze gekleurd. En dat ligt eigenlijk in de regenschaduw van het kustgebergte. En dan zou je dus denken, nou, daar kan je dus niet zo heel veel verbouwen. Maar doordat ze irrigatiewater aanvoeren vanuit het noorden, is dit op dit moment een heel productief gebied waar heel veel gewassen worden verbouwd. Zoals citrusvruchten, rijst en groenten. Dus hier is eigenlijk relatief veel landbouw mogelijk doordat ze irrigatiewater aanvoeren. Als we dan kijken naar droge gebieden in het oosten, waar landbouw mogelijk is, dan doen ze dat, zei ik al eerder, door bijvoorbeeld water op te pompen. Nou heb je een plek waar water opgeslagen ligt in een aquifer. Nou moeten we natuurlijk eerst even weten wat een aquifer dan is. Nou dat is een laag in de ondergrond met veel grondwater. En dat is fossiel, dus heel oud water dat duizenden jaren lang is opgespaard. Dat is daar goed blijven liggen omdat er een onderlatende laag in zit dat het water vasthoudt. Het is vaak van klei die laag en daaruit pompen ze water op. Niet alleen voor de landbouw, maar bijvoorbeeld ook voor het drinkwater van de mensen die hier in Cheyenne wonen en in Amarillo. En dat zijn bij elkaar zo'n 2 miljoen huishoudens. Ook plaatsen ze stuwdammen om het water op te sparen en in droge periodes vanuit daar ook water te gebruiken voor de irrigatie en ook voor drinkwater. Nou, hier zie je nog een keer waar op de kaart van Amerika die aquifer ligt. Dus je ziet ook dat die in meerdere staten ligt. Dus dat is een hele grote ondergrondse grondwaterbel eigenlijk. Irrigatie kan leiden tot cirkelvormige graanvelden. Dat zie je hier zo. Het water wordt naast de landbouw ook gebruikt voor drinkwater. Dat heb ik eigenlijk al eerder gezegd. En dit is een plaatje dat echt Amerikaans aandoet met die graanvelden in cirkelvormige vorm. Dit is het laatste plaatje en dit is heel handig om te gebruiken voor het leren. Want wat ik al eerder zei, het is van groot belang dat jij weet wat waar ligt qua landbouwgebied. Dus hierboven bij nummer 1 heb je intensieve veeteelt. Dus dat is bijvoorbeeld die koeien voor de melk en vlees. Maar ook die sojabonen en mais. Ten tweede heb je hier zomergraan en hieronder wintergraan. Hier heb je die sojabonen. Hier heb je gevarieerd bodemgebruik van tabak, katoen en suikerriet onder andere. Hier heb je die extensieve veeteelt. En hier zo heb je vooral groente en fruit. En dat vind je ook hier zo in Florida. Dit is het einde van de uitleg over de landbouw. Wil je nou nog meer video's over de Verenigde Staten? Volg dan ons kanaal.